Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju in neželenih.
eerste wat je kunt. Ja, je kunt dat, maar het is wel altijd zo. Ik wil hier. Dat is de reden, je moet het zelf in je bal spelen om te mogen.
Kijk, Jotte. Maar pas op dat ik heel veel Kom maar, jongen! Duwen! Dat is goed, nee, prima! En snij eruit. Goed, hoor al in. Brian. Brian. Oh, wie gaat de bal brengen? Wie gaat de bal brengen? Mooie pas, ja. Kom maar, jongens. Nou, we gaan verdedigen. Kom op, Lions. Kom op. Hup, en we gaan weg. Duwen op die bal, jongen. Kom op, gewoon duwen. Goeie pas, Lias. Goed gelopen en hoek. Kijk, kom aan, Rolly. Hup, goed zo. Kom aan, Anouk. Brengen.
Ik heb ook lekker. Come on, Lions. Goeie defense, jongens. Kom aan, Sam. Ja, verdedigend en je gebruikt dat armen heel goed. Ja, dat is een grote. Maar laat ons zeggen dat ze het fysieke zeker ook niet ontziet. Doet dat keigoed? Kom op, dat is niet erg. Hup, kopje op en door. Kom binnen, hoor. Niet te hoog, maar die ben je echt op kop, lopen. Kom maar, hup, hup, hup. Kom maar, Stef, bij die bal. Bij die bal. Goed, Tim. Goed erin, handen. Rebound. Alex, je hebt tijd, hè? Je hebt tijd, hè? Ze doet het goed, hè? Ja, jawel. Kunnen ze toch al niet scoren? Ja, ja. Ik moet nog eens komen. Alleen? Ik heb nog iemand die heeft Ik zie nog iemand van die ploeg hier rondlopen dan mee. Zie je?
beetje links en rechts van midden. Schop maar op, schop maar op, schop maar op. Come on, Jens. Hey Sam. Goeie Sam. Ah, rustig nou. Kom maar Frans, trekken. En omhoog. Goeie Tim. Onder het bord. Zeg, morgen staat er dan niks op. En stik het aan. Rebound, come on, Anu. Come on, Jens. Come on, man. Go in. Come on, Anu. Come on, Jens. Goed, Sam. Rustig tegen dat bord, Sam. Kom op, jongen. Hey Sam! Training ook altijd. Deze soort net zonder bordje. Nu best. Rood en gooien. Training begint ook altijd. Met dat bordje. Kom op, tek maar dan, Anu. Terug rood en gooien. Kijk joh. Oké, klaar? Oké, voilà. Stop het inhouden van je vinger! Oké, Helen. Kom maar, rebound, Anu. Nog Anu, kom maar, Anu. Kom maar. Ja, waar zijn nu andere ballonnen? Dan gaat het een beetje ik weet het niet meer. Ah ja. Kom maar, Jens. En nu kijken, jongen, nu kijken. Dat is de voetbal. Posities. Denk de looping van gisteren. Hoe moet je stijlen? Los, los. Kom maar, backward, Frans, backward. Kom op. Naar buiten, naar buiten. Kom aan, Sam, trekken. Helen. Wissel. Ja, kom maar. Nee, dan Tim. Gezien. Jij zijn 3. Rood en gooien.
En niet smossen, hè? Kom aan, Helte. Dat is niet erg, daar kan ik niks aan veranderen. Het is niet zo erg. Ja, schatje, die schoen kunnen we thuis drogen. Dat is niet zo erg. Dat is een kaaskast dan. Niet? Normaal gezien is het vast. Ja, schatje, dat is niet zo erg. Dat is niet zo erg. Stik die tonnes toe. Je moet kijken of het leert. Ja, dat is het schat. Kijken. Maar Jotte, niet gaan, jongen. Jotte, niks. Waar ga je lopen? Hier, hè? Ik heb wel Maar Jotte. Ja, pak die eens. Voilà, kom op. Kom maar Jotte, kijk naar de bal. Kijk naar die Jotte. Hier staat een bed op. Helemaal alleen. Ze willen kijken, jongen. Maar Jotte, is er ook niet in uw backdoor zelfs, jongen. Blijven doen, Jotte. Dit was een grote kans, hè. Die vorige dan. Ja, maar... Draag die bal, draag die bal.
2 shotjes, Elias. Heel goed drukken, hè? Probeer een bordje te shotten, Elias. Maar je op de andere kant, jongen. Oh, kan we eens even helpen, Elias, of iemand? Anders is het nu moet je op. Goed ermee. Kom aan, stop het dribbel. Handjes! Rebound! Kom maar, helpen! Kom maar, helpen! Nu kijken, andere kant! Ja, kom maar, Anouk, kom eens! Kijk maar! Anouk! Hé, Anouk, waarom maak je daar weer een shot? Val de ring aan, Matt. Doe dan andere, waarom maak je weer een shot? Mijn buur is ontlopen, dat is niet goed. Ik reken straks af. Yes, Anouk. En dan zit er hier aan de ring, heb ik deze bij 10. Ja, dat is ook wel. Mooi helpen. En rebound. Kom aan, Fla. Kom aan, Fla. Handen. Goed zo. Kom maar, gooi iemand in. Gooi in. Voilà, dat is goed. Ga maar helpen, Jotte. Ga maar mee. Ga maar kijken. Goed dan maar. Goed gedaan, Jotte. Kijk, Jotte! Kijk, Kom nou eens weg. Dribbelen. Voilà. En kijken. Kom maar, Jotte, terug op de ring. Kijken, kijken.
Dat is waar ik kan kijken. Van het café, zeg. Dat is voor de vuilbak. Dat is voor Charlie. Dat is voor de vuilbak. Kom maar, kijk naar die Jens. Kom maar, Jens, weg op. Jens, kijk erop. Kom Jens, je hebt hem. Handen, nee, rebound, komt er niet. Kom aan, Fran. Kom aan, kom aan, Jotte, kijk eens. Kom maar, hup. Rebound. Kom aan, je wilt helpen. Kijk aan de bal. Kom maar, Jens. Kom maar, Moralin, bied u aan. Bied u aan, Jens, bied u aan. Dat is de moeilijke pas. Maak een dribbeltje, jongen. Maak een dribbeltje dan. Kom op. Ja, die komt. Vang die bal! Kom maar mee! Ja! Die ene hebben een goede knijp en de andere vinden langer onderweg. Heel lekker klaar gooien. Kom aan, Lions, we gaan verdedigen, hè. Iedereen weet zijn man, kom op. Niet aan deze. Die gaan opzetten. Kom aan, hup, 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 en ervoor, Jens. Help hem. Goed, Jens. Kom aan, hup. Kom aan, Tim. En dan ook meekijken, dan ook meekijken. Als je handen ziet, niet scheppen, nu op die bal, stevig en breed. Je zult er niet op spelen. Dat stond daar. Zeg maar, toch staat die ginder dan nergens? Precies! Iemand een hoek rechts. Ja, jongen, dan ga je moeten zoeken en dat toch. Dan moet je zelf eens gaan zien, moet je eerst eens gaan zoeken. Kijk naar de ring.
Kijk hem op. Kom aan, naar de ring, Jens. Naar de ring. En kom maar, rebound. Hup, kom maar, Joppe. Oh, dubbel dribbel. Kom aan, Tim. Kom op, Tim. Rebound. Hey, kom op, we zijn weer bezig. Yep, that's good. That's good. Good defense, Tim. Weg. Jens glijdt naar de eerste, maar vrij. Dat is net een moeilijke pas, Jens. Kom aan, Tim, die moet ertussen zitten. En die man. Kom op. We zijn met drie. Good defense. Kom op, we zijn terug mee. Good defense. Eén keer oké, 2 keer oké, maar niet elke aanval nu 1 tegen 1. Laat die bal los en snij. Kom aan, backdoor. Kijk naar Joppe. Goeie Jens. Blijven doen, goeie bal Jens. En help hem nu. Kom op. Goeie defense, Lotte. En die bal, kom op. Kom aan, Lou. Mooi. Kom aan, jongens. Kom op, Lions. Hop. Kom aan, paslijnen. Dat is goed. Goeie hulp. Mooi, jongens. En die bound. Kom op, Lions. Ja, even goed, Tim. Maar Lou. Mooi. Alla, rustig mee. Kom op, niet afgeven. Kom op. Kom aan, hup, we zijn met 2 weg. Met 3 weg. Kijk, kom. Kom aan, hup. Kom maar al in. Kom maar, kijk jongens.
Julian en Stijn. Kom maar, weg door. Pak die op! En mooi! Rustig! Kom maar, Wereld toch ook al. Kom maar, Jotte, goede actie jongens. En we zitten hier, kom op. Kom maar, Anouk. En helpen, en helpen. Kom aan, Tim. Nee, die is nog aan het laatste van 2 uur. Helpen. Handjes. Kom aan, zeker zijn meisje. Kom op, en nu weg, en nu weg, en nu weg. Kom maar. Allemaal, en door. En door. Kijk je. Naar buiten. En rond. Kom maar, Jotte, en zakken dan, jongen. Sam, blijf even hangen. Iemand gooit in. Kom aan, Tim, beweeg naar de ene kant en gaat naar de andere kant. Dat is ook. Hup, kom aan, Tim. Kom op, kom op. En rollen. Hup, en brengen Fran. Kom aan, Fran. Achteraan. Gebruik je massa. Schouder draaien. Bal beschermen. Naar voren. Sam, naar voren, jongen. Kijken. Je zal in hier kijken. Wacht eens, Sam. Wacht tot hij de bal heeft. Wacht tot hij de bal heeft. Anders staat het te lopen voor niks. En dan erover. Gooi hem erover. Nee, dat mag niet. Mannen, ze staan allemaal op een hockey. Ze staan allemaal op je positie staan. Allemaal op je positie. Positie te. En open. En gooi hem erover. Dan doen we het helemaal. Kom maar, Frans. Sprong. Kijken. Jokke stond op de been. Weer vrij. Kijk als je de bal hebt. Kom maar, Jotte, blijven doen, jongen. Kom aan, Tim. Sam op je plek. Ja, voilà. Kom maar, Jotte. Kom maar, Jotte. Voilà, dat is goed. En niet terug. Kom maar, jongens. Dribbelen, dribbelen, dribbelen. Voilà, goed zo, Noraline. Noraline, goed zo. Handjes. En rebound, kom op. Handen. Handen. Handjes. Handjes. En rebound, kom op. Mooi voor. Kom aan, Tim. Laat me lopen beginnen. Correct, Jotte. Handjes. Stel die bal slaat, hè. Kom aan, Fran. De grootste van het lijn. En voorblijven hoor, Anouk. Hup, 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 hup. Ja, voilà, prima, dat is het. En nu terug. Goeie Tim. Help hem, help hem, help hem. Strijding, kom maar op de weg naar voren, jongen. Hup, en weg. Kom aan, Sam. En open, en open.
Kijk door! Zelf gaan! Durf dribbelen! Kijk, jongen! Gaan! Durf dribbelen! Dat is goed zo, Romein! Kom Frans! Slaan, hup! Maar de bal die raakt daar spijtig genoeg neer. Ja, als je ziet waar ze zien met de zoom. Is dat? Dat zit op trein. Ja, maar ik kwam wel eens door de stadion. Ja, dat is eigenlijk goed. Ik zou het niet echt op doorblijven. Dat is allemaal niet zo. Ik heb toch gelijk. Dus ik ga nu gewoon in. Ik zeg, blijf positief en gewoon aan. En ja, andere dingen. Dat je het doet, dat je niet dat geeft een wedstrijd al heel weinig zin. Daar bestaat ik theorie. Spelers die krijgen eigenlijk heel veel prikkels van. Kom maar Jotte, brengen jongen. En handwissels. Kan jij beter presteren, krijg je eigenlijk een overload aan prikkels. Laat je verteren, goed. Ja, en dat is aan de korte termijn. En op de lange termijn is dat als je te veel die naar alles aan de andere kant hebt, dan krijg je eigenlijk spelers die Kom maar, handjes. En handwisselen dan zelfs, jongen. Kom aan, tempo. Iedereen staat stil, jongens. Iedereen staat stil. Kom maar, Jotte. Kom op die bal. Kom op. Hou vast. En terug nu. En handjes hoog.
op. En nu terug. Niet afwachten, gewoon bewegen. Kijk, als er iemand is, lossen. Kom aan, nog niet. Stop. Kom op, Alliance. Kom aan, Alliance. Iemand gooit in. Iemand ingooien. Fran, ingooien. Kom op. Lions, we gaan aanvallen. Andere kant, Lias. Andere kant. Yes, krijg je dan over de middellijn over. Blijven dribbelen, hè. Goeie paas, kom aan, Fran. Kom op, Sam. Kom op, Sam. Kom op. Kom aan, Anouk. Kom op, Sam. Kom op. Kom op. Rebound, kom op. Kom op, Sam. Kom aan, jongen. Schets. Look. Schets. Come on, Ed. Doralin naar de ring, met. Doralin. Dat is de beweging niet goed maken. Goed zo, Fran. Goeie bal. Kom maar, Fran. Ja, kijk hoe gedaan, hè. Maar wie is die? Goed zo. Goeie loop. Aan die jas. Stik in die jas, stik nu. Niet te hoog, doe niet op.
Ah, Bob, daar staat hier. Bob. Maar Jens, dat is een extra. Kom op, voor je. Die maakt het dan, Nanoe. Kom maar, hè, brengen. Even dribbelen, hè. Kom maar, Jens. Rebound. Kijk eens naar Fran, kijk naar Fran, kijk naar Fran. Kijk naar Fran. Rebound. Kom op. Maar Jens, open, iets lager. Brengen, mensen Nanoe. En strijden. Kom aan, Fran, naar de ring toe bewegen, meid. Goed, Jens. Hup. Dias. De bal. Hey, kom op, iedereen is er man nu terug, hè. Handjes. Jens is ook van een hoek. Blijven dribbelen, hè. Fran is daar. Fran staat er al heel veel tijd op. Fran is hier. Handjes. Prima verdediging. Wat gebeurt defense er al in? Maar Jens, hier de koek. En snijden. Kom op. Ga erin. Goed zo, en snijden. Kijk, Fran. En snijden, Fran. En snijden. Ah, dat is pik. Kom Jens, baseline. Goed Jens. Zo zit het nog in. Is het zelf? Zoals tegen in de verloren. Oh, bijna. Nee, Lona. Stoppen, jongen. Kom maar, Robin. Goed, Lias. Kom maar. Jensen en snijden. Kijk, ik kan er nog niet. Kom maar, alleen gedaan, kom voor. Rebound.
Jens? Come on, Jotte. Het is money time, jongen. Come on, hè. Onder de ring. Ga door, Come on. Ziet je aan, Jotte. Jotte is achter u. Laat die bal los. Jump stop. Pak die baseline. Leg je gewoon erin, hoor. Naar buiten. Naar buiten. Goeie Tim. Goeie voetwerk, jongen. Goed zo, Tim. Hey, kom op, maar nu terug defense, hè. Hey, kom op, stop de bal. Vaak. En rebound. Kom op, Tim. Kom op, druk naar doen. Oké, leg maar in, man. Man, Iemand gooi in. maak nou, kom op. Iemand. Ja. En weg. Goeie Elias. Goed zo. Hoe dan dan? Binnen. Hij doet er niet. Kom op! Kom maar, goeie Tim. Hup. Door. Hier staat. Goed Nanu. Goeie Nanu. Prima. Kom aan, help. Diaz, lay op erop. Prima. Oké, joh. Oh, ja. Goed. En kom op, en kijken. En snijden. Kom aan, Tim. Open. Kom aan, Nanu. Goed zo. Jotte, andere kant dan. Jullie staan met 3 aan die kant, dus die andere kant opkomen. Oh ja, middenring. Middenring. Rebound. En we zijn hier. Kijken. Dit is klaar. Kom aan, Nanu. Kom aan, rebound. Goed zo, Nanu. Kijken. Goed zo. Kijken. Kom aan, drukzaken. Kom op. Goed zo, Nanu. Tip. Weer Nanu. En de Tim is er. En we zijn weg. Kom op. En terug. Handjes. Ja. Prima. Kom op, nog 1,5 minuut. Tim achter de lijn, hè. Malias iets opschuiven. Jotte! Goed Nanu.
Probeer niet over de lijn te springen, meid. Ja, stop en op. Kom op, en verdediging nu terug, hè. Yes, en dan ingooien. Maak dan weg. Wat laag aan de bal. Kom aan, defense is niet erg. Defense, hè, kom op. Kom aan, Tim. Kom aan, Tim. Kom aan, Tim. Hey, kom op. Kom maar, Jotte. Naar buiten. Nee, niet afwachten, Tim. Niet afwachten, die bal. Kom maar, Roel. Kom maar, Roel. Kom maar, op. Hey, kom op, was de aanval. Kom op. Kom maar, Rolin. En verdediging, dat zeg jij. Kom op. Achteraan. Defense. Kom op. Kom aan, Tim. Oké, ingooi op ons bal. Kom maar, laat ik al ingooi. Jot naar voren, de laatste keer. Kom op. Ja, kom maar. Handjes, handjes. Eigenlijk moet de klok stoppen aan het scoren.